Traditioneel opende Venraayse basisscholen op vrijdagmorgen het carnavalseizoen. Bij de Groetwis in Landweert werd in afwachting van Prins Roel van de Pielhaas gehost, gedanst en vooral gezongen. Ook Fort Guus van de Hazekeutel met leden van de Jeugdraad en van Marietjes brachten een bezoek aan het kwartet van de Groetwis. Goedemorgen Casper, jij bent de prins van de Groetwis, klopt dat? Ja. Ja, vertel eens, vind je dat leuk? Ja. Ja, wat vind je er leuk aan? Dat je gewoon, wij hadden regels bedacht en dat wordt dan in de week gedaan. En dan moeten we steeds langs de klas kijken wie het beste heeft gedaan. En hebben jullie ook al veel gefeest de afgelopen dagen of nog niet? Ja. Ja? We hebben ze een dansje aangeleerd. Oké. Amy, jij bent prinses. En heb je een leuke prins? Ja, jawel. Maar dat maakt er niet zoveel uit, want ik vind het gewoon heel leuk om te feesten. En in het begin heb ik me opgegeven. En mijn vader is ook prins geworden. Oh ja, is jouw vader prins geworden? Waar is jouw vader prins dan? Van de Pielhaan. Van de Pielhaan? Heet jouw vader Rob dan? Nee, Job. Joop. Job, hè? Ook, en die is nu prins. Ja. En is die al hier geweest vanmorgen? Nee, die komt dadelijk. Oh, die komt dadelijk. Nou, dan hebben jullie samen een groot feest, hè? Ja. Nou, en dan gaan jullie nu weer terug, want de grote carnavalsprins komt nou binnen, hè? Dan gaan jullie echt knallen, of niet? Ja. Oké. En jij, ga je ook knallen nou? Ja, zeker weten. Dan komen de hazen, dan komen de hazen eraan. Even voor de glazen, huff de glazen. En dan komen de hazen, die hazen de vaste ronde lang. Ja, echte Pielhazen, die houden ervan. Die draaien aan de knoppen. Iedereen wil het met ons. Zie wij niet meer te stoppen. En goeie oude remmen los. Wend s'ochtends als het laat is. En wilde nog wat meer. Dan luien wij de klokken. En gong wij nog een keer. Dan komen de hazen, dan komen de hazen eraan. Bij de Bongert ging het dak er bijna vanaf toen jeugdprins Tren met zijn gevolg op bezoek kwam. Het trio van de Pielhaan en een grote aanhang maakten het feest compleet. Je hebt er ook de jeugd gestaan, de Raad van 11, geweldig. Hazekeuts en Hazekeutelennekes uit Rooi! Hier, dat klinkt al bij. Door hebben werd de vasteland voor iedereen het nummer 1. Hazekeuteltjes, hazekeuteltjes. Als wij je zien dan wetten het al het gekke feest. Echt overal van in de tent tot op het plein. Alle handen gaan omhoog, heen en weer, heen en weer. We zwaaien allemaal naar huis, heen en weer, heen en weer. Halt die handen maar omhoog, heen en weer, heen en weer. Want we komen nooit meer thuis, heen en weer, heen en weer. De hele boel gaat op en neer. De hele boel gaat op en neer. Lekker allemaal. Zo,
Jonas, prins van de Bonger, klopt dat? En wanneer wist je dat je prins zou worden? Vorige week donderdag wist ik het. Toen kwamen ze bij mij langs de deur. En vond je dat ook leuk? Ja, heel erg. Ja. En wat heb je nu allemaal gedaan sinds je prins bent? We zijn, ik en Kira die zijn volgens mij eergisteren, woensdag ja. Toen zijn we naar een bijeenkomst gekomen voor prinsen en prinsessen. Klopt. Toen zijn we daar allemaal leuke dingen gaan doen. En toen, ja, dat hebben we tot nu toe gedaan. En we gaan nog naar de Hazenhut, denk ik. Ja. Oké. En nu wordt het feesten met carnaval, hè? Leuk, ja. Het wordt heel leuk. Nou, vertel eens, wat vind jij er allemaal van? Nou, het is, ja, ik vind het gewoon heel leuk en we mogen allemaal dingetjes doen in de klas. Ja. En wist jij ook al van de week dat je prinses zou worden? Ja, ik wist vorige week donderdag ook pas dat ik prinses werd. En wie heeft dat gevraagd of je dat wil worden? Nou, die juffrouw zat eerst in de klas en vroeg wie wil er allemaal prins of prinses worden of nou. Ja. En vorige week donderdag kwam dan die juf bij ons langs. Oké, en zijn jullie ook vriendjes en vriendinnetjes van elkaar? Een beetje. Een beetje. Ja. Nou, dan ben jij Mijntje. Ja. Ja, en jij bent de nar. Ja. Ja, en wat vind jij zo leuk aan het nar zijn? Nou, dat ik gewoon, ja, ik weet niet zo goed. Ik vind het gewoon heel leuk. Ja, en jij bent ook mooi geschminkt, hè? Ja. Ja. Dat heeft onze juf gedaan. Heeft dat de juf gedaan? Ja. Zo, die kan dat wel goed, hè? Ja. Nou, Heel goed. en gaan jullie nog met z'n drieën de carnavalsdagen vieren in de Hazenhut? Ja. Ja. Oké, veel plezier dan, hè? Ja. Ook de jonge carnavalsvierders hadden al vroeg schik en zin in de 3 dolle dagen. Op de allereerste plaats ben jij mooi verkleed, zeg. Dankjewel. En is dat een eigen gemaakt kostuum? Door je moeder? Nee, door mijn tante. Door je tante? Nou, dan heb je wel een toffe tante, of niet? Ja. Ja. Nou, vertel eens, wat vind jij van carnaval? Heel erg leuk. Ja? Ik hou heel erg van de muziek. Ik vind alles eigenlijk heel erg leuk. Ja. En ga je nog bijzondere dingen doen nu met carnaval? Met je papa en mama mee? Of ga je ook alleen? Ik ga alleen naar de Hazenhut, maar ik zal ook zeker naar de optocht gaan kijken, want mijn moeder loopt erin mee. Ja? Want wij kennen adjudant Leon. En ik denk dat ik ook nog wel een keertje mee het podium op mag met papa. Oh, oké. Oh ja. Jouw papa is Manuel, hè? Ja, Manuel van Nevennen. Oké. En volgens mij ben je al vaker bij de Hazenhut geweest, of niet? Nee, dit is de eerste keer voor mij. Dus dat wordt heel spannend. Ja, ik ben heel erg benieuwd. Mila, vertel jij eens, wat vind je zo leuk aan carnaval? Nou, ik vind het gewoon heel gezellig en ja, gewoon heel leuk. Gewoon heel leuk. En wat doe je zo al met carnaval? Ja, gewoon spelen, buiten spelen. Eigenlijk gewoon heel druk. Heel veel. Ja. En Sterre, wat vind jij van carnaval? Ik vind het heel leuk omdat je mag verkleden en je zelf mag zijn, hoe je wilt zijn. Ja, en doen jullie samen ook nog feest vieren ergens? Ja. Ja, bij de kindertent, bij de Hazenhut. Gaan jullie allebei naar de Hazenhut? Ja. Ja? Ja. Nou.